Rechtse kiezers stappen massaal over naar N-VA. Een tendens die al een hele tijd aan de gang is, wordt nu ook met cijfers bevestigd en zelfs versterkt in de nieuwste peiling van de VRT en de Standaard. N-VA staat daarin op haar hoogste peil ooit. Vlaams Belang en zeker Open VLD zakken al maar verder weg. Het verklaart ten dele de politieke zenuwen van de afgelopen week. Jan de Meulemeester. N-VA blijft de grootste partij in Vlaanderen. 36,3% haalt ze nu. Dat is al 8 procentpunten meer dan het resultaat van de federale verkiezingen van 2010. Hier de blauwe achtergrond. De CD&V houdt stand met 18,5%. Ook zo voor de SPA, die blijft hangen rond de 14,5. Maar die derde Vlaamse partij die in de regering die roepo zit, de Open VLD, verliest. 3,3% minder en zo flirten de liberalen in deze peiling met de 10%-grens. Een grens waar Vlaams Belang onderduikt met 3% verlies. Groen stijgt lichtjes vergeleken met 2010 tot net geen 8%. Voor Lijst de Dekker is het de stille leidensweg. Die partij haalt slechts 1,3%. Dan de populairste politici. Chris Peeters op 1 met 48%. Bart De Wever op een zucht nummer 2 met 47%. Vlaams minister Hilde Krevits is hier met 35% opvallende nieuwe derde. Het vertrouwen in de federale regering dan. 44,8% van de Vlamingen vertrouwt de ploeg van Di Rupo. Dat is minder dan de helft, maar toch een cijfer dat enkele procentpunten hoger ligt dan vroeger.